5-1, RT5-1, kom eens uit voor OC. Ja, OC, u zegt het over. Ja, blijf luisteren, ik ga jullie slepen. Het is weer een grote. Is het nou zo stil of ligt het aan mij? Het is stil. Oké. Okay. Weer een melding, denk dat het over de P misschien ook meegaat, die gaat achter ons. Hij heeft die kutpascode aan natuurlijk. Dat staat er in de melding dan? Draag toch maar. Man voelt kinderlijk. Wat? Kinderkleintjes. Kinderlijkjes. Wat? Roept hij dat? Oh, kinderlijkjes! Stikstof! Oh ja, zijn we er al? Nee. Waarom staat hij er dan? Rechts vrij. Nou, jullie horen de melding. Hij is nu niet uitgegeven, maar we rijden vast. Voor ons staat stil vrij. Nee, ja, dat ook wel. User joined your channel. Duurt even. Oké, dubbel 1, RT dubbel 1. Ja, maar. Nee, dat zijn we niet. Oh, excuus. Wat is er even maar over? Ja, blijf luisteren. 2201, RT 2201. Geef recht. Ja, de 2002, RT 2002. Geef recht. Ja, de 2006, RT 2006. Echt? Ja, alle prio 1 met toestemming postcode. Ja, bijna wel of niet. Zou daar een clownsbus zijn staan waar mogelijk kinderlijken in liggen. Oké. Zijn we er bijna? Aanrijdend. Ja. Nee. 158. Hoort aan Rijntoven. Postcode 158. Wat? Er staat 6-2 in de melding. Ja, hier links. Ik ben ook gekoppeld in het GMS, zal ik ook naartoe gaan over. Ja, jij ook die kant op graag, excuus. Kijk, wat is de postcode? Nou, is vrij. Het Kamal, let op links, hoor, let op links. Ja. Oh ja, dat heb ik. 62, geen hoor. Clownsbus, hè? Ik sta op aan rijden, maar mijn melding staat geen melden. Betekent dat ik dan gekoppeld ben of niet? User was moved out of your channel. Als je niet opgeroepen bent, niet. Nou, ik ben wel gekoppeld, want ik sta is die aan rijden. Waar rijden we in? Had ik op het begin ook. User was moved out of your channel. You were moved. User was moved naar rechts, denk ik. User was rechts. Moved to your channel. Hier omlaag. Voor de duidelijkheid, 158. Hier links. 158, hier staat een collega. Ik heb graag een dat de postcode 158 helemaal omsingeld wordt. Ah, je hebt het niet, of wel? Hm? Waar staat die? Ja, gewoon even zoeken hier. Je hebt geen beeld. Nee, maar we gaan het even helemaal... User joined your channel. Ik heb graag dat de 001 en de 202 zich opstellen op de Roy Lowenstein Boulevard. Dan de 208 en de 206 zich opstellen op de Innocent Boulevard. Ik ga even een rondje. En dat de 8827 en de 8803 blijven rondrijden onder postcode. Ja, Elmer. Alle andere eenheden die mogen zich gaan verplaatsen op de postcode om te kijken of zij iets aantreffen daar. Over de P de 001, ik kom nu weer opnieuw de server in, dus ik ben dadelijk pas aan rijden over. Ja, schoort. Nou, dat is zoeken. Microphone activated. Is het bekend of het voertuig rijdt of stilstaat? Is niet bekend. Microphone muted. Maar even kijken wat postcode 158 is. Dat is hier, hè? Dat is niet heel. Ik heb hier een trap. Ik ga even een klein stukje dak op kijken of ik iets zie. Ja, Burger Team 112.
dat klopt. Wilt u slepen? Oh, ja, is goed. Over. User was moved out of your channel. User left your channel. Op dit moment nog niks aangetroffen op postcode 158. Mogelijk dat de meneer is verplaatst, over. Ik zie hier wel camerabeelden. Ik ga kijken of ik iets... of ik bij die fabriek iets kan opvragen. Op het dak ook mezelf. Ja, schort. User was moved to your channel. Handig, zo. Dan de bericht voor alle wagens, bericht voor alle wagens. Graag in de regio gaan uitkijken naar een clownsbus. Microphone activated. Microphone muted. Ik ga even mijn collega op, voordat hij... voordat hij dadelijk... 5-1-3? Ja, excuus, zeg maar. Ja, 5-1-3. Ja, waar jij waar we je net uitstapte, daar sta ik nu weer over. Ja, kom ik daar. Microphone muted. 2020501. Zeg maar. Ik heb hier een staanhouding van een nepagent toevallig ook op de postcode. Ik zit nou in deze melding. Ik weet niet of dat u misschien even vraag aan vraag kan doen voor een eenheid die deze melding kan afhandelen. Dan ga ik even doorpropaan over de over de PF. Oh ja, is gehoord. Hou maar gewoon aan en breng maar naar de 8-23-2. Microphone activated. Microphone muted. 8-23-22. Kijk weg richting Stinkblik, wijst naar Twitter. Richting? Serie P-leid eenheid. Geef recht. Ja, er is juist een 1-2 melding geweest. De meneer die jullie zoeken zou mogelijk nu... Hij reed weg. Hij reed richting de stripclub. Hij zou op een in een winkeltje zijn geweest op postcode de 129. Daar zou hij hetzelfde geroepen hebben. Daar is nou de 1-2 melding van gekomen. Ja, Snowden, dan op dit moment mogen de 001, de 0501, de 4001 en de 2008 richting die postcode gaan. De rest graag ook die richting uit en verder blijven zoeken in die regio. Ja, kan postcode nog eenmaal worden herhaald? 129, 1, 2, 9. Is dat hier? Nee, rechtdoor. 76, hier zo. Tweede afslag links. Een agentje van iemand. Nee, dat is super. Burger 1 had je mij trouwens nog nodig? Hier links, de linker althans, naast de Burger 10, excuus. Sorry. Had je mij nog nodig? Ja. Oké. En maar... Oké, jongens, maar even een ah, ik ga hier eens in. Ik kwam net niks aangetroffen op postcode 129. Ik kreeg het door dat meneer mogelijk richting de stripclub zou zijn gereden. Dus graag... Ik zag drie keer even onderbreken. De bus is staande gehouden. Oh. Ja, locatie? Postcode 116. Er staat een politie eenheid bij. Hier rechtdoor links. Ja, Snome, aan alle eenheden postcode 116. Wat is jouw plan over de tweede rest? Ja, mag BTGV uit gaan voeren dadelijk. Oh, meneer is al uit de bus. Oh, sorry. Meneer is al uit de bus, oké. Ik ga nou melden. Ik wil het eerder melden, alsjeblieft. Ja, hij is er al uit, hè. Ja, nou, ik kreeg net pas... Bent, hè? Is die bus al doorzocht? Over de P-001, we zijn weer in dienst. Waar kan ik bij gebruik komen? Ja, postcode 116. Heren, we gaan even allemaal deze bus doorzoeken. Ja, dus even achterin kijken. Hoor. Open bus. Pas op, hè, kan een beetje koud zijn in de bus. Wat treffen we aan? Een diepvries met verschillende waterijsjes en dat soort dingen. Nou, lekker. Over de P zie je het? Ja. Ik doe maar wat even is er aan de hand? Meneer. Hallo, goeiedag. Heeft u voor mij toevallig uw rijkentingbewijs? Ja, ik heb wel bij, ja. Oké, zou ik eens even mogen heen zien? Stinkt hier wel een beetje. Sorry. Dank u wel, ga ik dat even controleren, ja? Ja, dat is goed, ik wacht wel even. Ik vind niks in die bus.
Nee. Nee. Maar wat is aan de hand? IJsjes. Okay. Gaat mijn collega dadelijk even uitleggen. Ja, oké. Okay. Wel gezellig zo. Wacht even wat eruit komt. Yes. Belgen, geen verborgen ruimtes die we nog verder moeten? Nee. Oké. Okay. Nee, het is echt helemaal clear. Meneer. Ja, hallo. Mag ik vragen waar je de afgelopen keertje bent geweest? Nou, ik was kinderijsjes aan het verkopen op bij de haven. Oh. Bij de havenmensen. Hij, en ook bij hij roept niet kinderlijkjes, maar kinderijsjes, denk ik. Dat is wat hij doet. Wat is dat dan? Ik denk dat hij kinderijsjes roept in plaats van kinderlijkjes. Kinderlijkje? Ja, ik ga het u even uitleggen, meneer. Oh, dat is goed hoor. Mogen bij deze 40, 21, 28, 26 in zijn bus heeft. Kinderlijkje? Ja, en dan is dat niet gemeen bedoeld, maar u slist nogal een beetje. En ik denk dat daarom de vervanger is gekomen vanaf iemand anders, dat u misschien kinderlijkje is. Kijk eens aan, heel veel in te plaatsen, dat is goed. We hadden snel te plaatsen, dat is trouwens een beetje lastig met de oude strijdpunt. Zie je een mooi verschil. Ja, het is niet zo mooi weer. Nee, ja. Nee, maar dan weten wij dat sowieso. Even kijken, ik ga nog wel even wat gegevens noteren. En dan ja, over de peek denk ik dat allemaal vervangen gaat, hè? Ja, klopt. Dus even kijken, alle eenheden die hier nu niks te doen hebben. Dus de Kamar-eenheden, die mogen sowieso afkoppelen. En deze, wie staat hier? Luc. Luc, ja, je mag ook afkoppelen. Is het wel een spektakel of zo opeens, hè? Heb je mij ook nodig? Ja, spektakel, hè? Nee, je mag ook gaan. Robby. Oké, succes dan. Ik dus sprak. Matthijs, wil jij even spraken aan het afschrijven? Heb je naar kentekenaar gekeken? Met wie? Ik heb al een situatie. Kan dat het over deze? Tegen Kas. Oh, maar je zei mijn naam. Ja. Nee. Jawel, je zei echt mijn naam vol verzet. Ja. Echt? Ja. Ja. Doei. Yep. Over de P, had iemand het kentekenaar nagekeken? Ja, alleen kentekenpapier. Ja, alleen kentekenpapier. Ik zal even kijken, het kenteken en mails. Maar ik heb nog even zelf, dus als we nog even willen. Moet wel gewoon bestaan hoor, want moet wel centjes verdienen. Ja, dat snap ik. Ik hoef geen ijsje hoor, meneer. Echt niet meer, ik heb heel lekker waterijsjes. Chesley, vraag ook even of die vergunning heeft. Yes. Even kijken hoor, heb jij ook vergunning om waterijsjes te verkopen? Oké, prima, succes. 1000. Luc. Ja, ik heb wel vergunning, maar ik ben niet gewoon overal. Ja, voor u, we hebben busjes staande. Lijkt om een misverstand te gaan. Alles is verder in het noorden. Op dit moment de 001, de 4001, de 2008 en de alle tweede Kamar eenheden staan weer op luisteren. De 51 en ikzelf de OVD blijven nog even te plaatsen voor verdere afhandeling over. Ja, snel mag ik alle politie eraf slepen in ieder geval. Ja, de 2003 mag ook weer aan staat spelen. User left your channel. 88, 27 en dan zit trap over. Ja, gingen we misverstand bij alle van de Kamara Staats in. Ja, ik slip jullie terug over. Nou, voor jullie kijkers, jullie hebben nu al 5 keer gehoord, het was een misverstand, deze meneer die, ik zei net ook al hoor. Of wat, die heb ik nou controleerd, full arms. Nee. Deze meneer die slist, en die is voor 2 maanden terug. Gaf aan dat hij kinderijsjes wilt verkopen. Dat riep hij rond zodat kinderen misschien erop afkomen en ijsjes gaan kopen. Echter bleek het zo te zijn dat hij door dat slissen kinderlijkjes eigenlijk meer riep. Vandaar de misverstand en we zijn daar met veel eenheden op afgegaan. Bleek het eigenlijk niet nodig te zijn. We gaan zo even afspraak maken. Het enige wat nu is, is dat hij eigenlijk niet mag verkopen. Dat betekent dat jij geen ijs meer gaat verkopen. Doordat jij geen vervanging hebt. Waar moet ik dit vragen dan? Ja, hij mag het niet meer verkopen. Dus, we gaan er niet te moeilijk over doen, merk ik al. En dat is goed. Ik zal er ook niet moeilijk over doen. Als je het wilt, geef hem een vergunning. Of dan moet je vergunning aanvragen. Maar voor nu moet je gewoon even stoppen met verkoop. Ik zou daar in ieder geval geen verkeuring voor geven. En ik denk dat mijn collega... Ja, het doet van mezelf. Zeg maar. Je wil even meeslepen? User left your channel. Maar dit is gaan bijna over datum, dus het moet wel snel vanaf. Momentje meneer. Ja, maar meneer, het is niemand toegestaan om dat niet te verkopen. Oké. Okay. Daar ben je strafbaar, dan ben je strafbaar. Heeft daar geen vergunning voor? Nee, ja, business. Ik denk ja. Ja, ik begrijp het.
moet het weggooien en dan is het ook zonde. Nee, dat is ook zonde, maar u bent gewoon niet meer bevoegd om het te verkopen. Dus als u misschien snel bent, kunt u nog naar de gemeente gaan om die vergunning aan te vragen. Maar daar gaat nog wel tijd overheen. Ik weet niet hoe ver ze over de datum zijn. Maar of bijna. Twee denk ik bijna over datum. Een maand of twee al over datum? Nee, over een maand of twee over datum. Ja, dat... ja. En net in november, dus ik heb niet zo heel veel tijd meer. Nee, precies, ja. Het is ook niet meer echt een maand om nog ijs te verkopen natuurlijk. Nee. Ik ben er niet in gespecialiseerd, misschien mijn collega's wel, maar ik zou u aanraden om toch even naar de gemeente te gaan en eens informatie op te vragen over het vergunning van verkoop. U had al een vergunning, begreep ik. Ja, voor festival. En waar hadden die aangevraagd? Weet niet, heeft papa en mama daar gewoon hier hebben het geregeld voor mij. Nee, dat is ook geen probleem. Maar dan vraag anders of uw ouders nog eens wilt kijken daarna. Zou je misschien weer voor u kunnen aanvragen? Ja. Voor de laatste maanden van dit jaar om toch nog wat ijs te kunnen verkopen. Maar u wilt echt geen kinderlijst verkopen? Nee, dank je. Het is ook voor grote mensen hoor. Ja, dat geloof ik helemaal, maar ik hoef het niet, dank u wel. Oké. Okay. Beetje koud voor een ijsje niet? Nou, je hebt korte mouwen aan. Dus. Ja, dat klopt, maar ik ben ook een bikkel. Nou, dan kun je ook wel ijs eten, toch? Ja, touché. Nou, oké, je voor je dat pakken, wat jij willen. Ik heb er een raketje, dat zien niet. En er zit een ijsje vast. Cornetto's. Ja, laat maar eens zien dan. Meneer. Heb je Magnum? Oh nee, je mag niet verkopen. Nee, je mag niks verkopen. Nee, maar als ik jou niet aan betalen, geven en niet verkopen. Ja, je mag zeker geven. Oké, meneer, ik heb een raketje voor jou. Ik zeg het dan, dank u wel. Dan ga ik als een raket zo meteen. Ja. Top. Meneer, kijk eens, heeft u hier papieren terug? Hou ook in de achterhoofd dat als u weer wil gaan verkopen, dat u eerst de vergunning gaat aanvragen. Ja, dat snap ik. Laten we voor nu bij waarschuwen met betreft vergunning en dergelijke. Ja, dat is wel een beetje een fok hoor. Ja, dat snap ik. Dus vanuit ons nog excuus voor het misverstand. En dan, dan mag u in principe weer met vervolg. Nou, bedankt. Een fijne dag nog. Top. En geen van huisje, hè. Dank u wel. Hoi, hoi. Hoi. Ervaring. Dat kan toch niet. Meneer. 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 Hallo. Het raampje is omlaag. Hallo. User joined your channel. Zien ik ga hem slepen. Oh wacht, ik even wacht. Ik die zo niet. Ja, is goed. Hallo. Ja, houdt u wel rekening mee dat u geen aparte klok... Ja, dat dus. Hallo. Nee, maar, maar kan niet... Hallo, kan niet horen, kan niet stoppen. Zet dat eens uit. Ja, kan niet stoppen. Dat oh ja, oké. Okay, maar hallo? Start maar niet meer, het is niet toegestaan. Oh. Dus niet meer aanzetten. Oké. Okay. Ja? We kunnen ook bekeuren voorkomen. 21-01 met de situatierapport. Okay. Ja, voor nu wij allemaal weer staat zijn over. Jullie allemaal staat 1, dan ga ik de melding code 4 maken, dan wens ik je nog fijne surveillance. Mooi, mooi. Ah, dank wel. Mooie man. Is mijn favoriete burger. En trouwens ook YouTuber Timmertje 5. Shout-out naar Timmertje 5. Nou, wat gaan wij doen? Zeg het maar. Naar het bureau, hoe laat is het? Het is 9 uur al, hè? Hij denkt dat we best een lange video hebben. Maar ga je alles aan elkaar laten voor je knippen? Ik ga sowieso wel wat knippen, maar niet alles. Dus wij, ja, je kan twee surveillance aan elkaar klappen. Ja, weet je wat, binnenkort ga ik gewoon ook een keer met je mee. Ja, is goed. Dat lijkt me een heel goed plan. Wat zeg je? Die opname die ik jou ga sturen, ja? Daar moet je even een stukje van wegknippen, sowieso. Ja, komt in orde. Ga je gewoon heel de video checken of? Ik ga jouw beelden ook gebruiken en dat zullen de kijkers die nu meeluisteren ook wel zien. Nee, die gaan waarschijnlijk ook wat beelden vanuit mijn collegio kijken. Die heeft toch wat anders gezien en andere mensen gesproken dan ik bij bepaalde meldingen. Dus we gaan kijken wat vanuit hem en vanuit mij in de video terug te zien is. Ja, in ieder geval de RPR heeft ook een Discord.
En die link daarvan staat in de beschrijving, daar kun je ook joinen. Daar hoef je niet lid van de RPR voor te zijn om daar te joinen. Dus misschien wel leuk om daar ook even in te gaan. Linkje dus nogmaals in de beschrijving of ook via mijn eigen Discord wel te vinden. Ergens in mededelingen, meningen, varretjes gezet, ja. Mededelingen. Ja. En als jullie nou vaker willen zien dat ik met Jesly meegaat of Jess en Kim en mij, dan horen wij het graag. En dan voor nu bedank jullie voor het kijken en zie ik jullie graag over een paar dagen bij een nieuwe video. Tot dan. Joejoe. Hoi hoi.